Voor het laatst ons zijn antieke bureau dat naar Joet naar het Fries Museum waarom gaat. Hier werkt Germain Sandberg meer dan 30 jaar. De regelneef in het provinciehuis. Een beetje Haarlemmerolie, zorgen dat ontvangsten en bezoeken van het college en commissaris van de Koningin goed verlopen. Sandberg wie de man achter de schermen. Bij kennelijke bezitters wie hij de regisseur. Bij strakke schema's en draaiboeken. Dat zelfs koningin Beatrix haar aan houden moest. On het huisje ta. Ik meen dat het was het kennismakingsbezoek van de koningin. Dat ze ook hier op het provinciehuis was. En ja, daar staat dan zogenaamd ook de powder room in. En toen stonden we weer keurig te wachten. En tot onze aller verbazing zei de koningin toen van... heb ik me keurig aan het draaiboek gehouden. Nou, dat was toch wel... ja, in die tijd verbazingwekkend. Sandberg wie er ook bij als hege gasten op het steertejacht stapten. Wat daar gebeurde, blijft geheim. Maar duidelijk is wel dat een zieltocht de opvarmden losmaken. Als je ziet dat de mensen toch makkelijk naar Friesland komen om te komen varen. Dat ze er vrij voor maken. En de sfeer is goed aan boord. Dan wordt er ongetwijfeld het laatste duwtje in een goede deal gegeven. Ja. De rechterhand van de commissaris van de koningin. Hij had er 4 mei maken. Alle jaar met een eigen karakter. Rijpstra. Bestuurlijk. Wiegel. Economische zaken. Hermans. Stille werker. Nijpels. Veel ontvangsten. Voor het goede doel, hè? Voor de provincie. En de laatste, Jorritsma. Mensenmens, ja. Van een midje nam Sandberg dan aanskiën. Van de meesten van nu en van vroeger. In zijn provinciehuis. Hij is de baas, want als hij zegt commissaris doorlopen, dan word je geacht door te lopen.